Nou, laatste dag carnaval. Dus we kunnen nog even flink tegenaan. Maar ik heb het de afgelopen dagen wel in de portemonnee gevoeld. Dus vandaag deze oplossing. Ja, als je carnavalt, dan moet je het goed doen. En dit is nou net waar horeca Nederland van baalt. Hij is wel sterk. Let's go. Ik zag jou net al braaf een biertje halen. Gebeurt dat altijd zo? Ja. Ja, papa's kosten, hè. Dus, Oh, dat heb je goed geregeld. Zeker, zeker. En neem je dan ook wel eens zo'n flesje mee? Nee, heb ik nog niet gedaan. Heb ik net gekregen van een vriend van mij. Dat is niet uit deze kroeg, hè? Dat is niet uit deze kroeg, nee. Maar het is een energiedrankje, anders hou het niet vol. Je merkt het met carnaval, je merkt het met grote evenementen. Mensen gaan naar de Albert Heijn, kopen een treetje met bier en gebruiken dat ter plaatse of in het café. Maar dat is toch niet nieuw? Ja, het gaat steeds vaker plaatsvinden. Kijk, ik heb zelf zaterdagmiddag even aan de deur gestaan. En dan komt een jongen met een half spaarbrouwflesje van 0,5 liter. En er zit appelkoren in. Ja goed, dat kan natuurlijk niet de bedoeling zijn. Oh, je moet gewoon kopen wat hier in de kroeg staat. Maar in dit geval is het nog niet begonnen, dus dat mag dan wel. Maar dat is niet de bedoeling verder. Maar hij doet het zelf wel? Ja, dat doe ik zeker. Ja, een beetje hypocriet misschien. Maar, En ik werk zelf ook in een horecagelegenheid. En als ik zie dat mensen erbij hebben... Dan word je boos? Wordt niet getolereerd, nee. Hij moet ook betaald worden. Crisis. Het is duur. Mensen moeten hard werken voor hun geld. Dus ik kan me eigenlijk voorstellen dat ze zeggen van ik neem mijn eigen drankje mee. In de kroeg vragen ze veel te veel door. In de supermarkt heb je een hele fles voor. Daar heb je hier 1 beker voor. Ik kan me voorstellen als iemand een bepaald budget te besteden heeft. Dat hij 10 blikken bier koopt en die consumeert. Maar die moet hij dan buiten consumeren en niet in het café. Maar u houdt lekker bij een biertje uit het glas. Ik sponsor de kroeg. Proost! Alsjeblieft.